Het wie zo van een iepening, dan moest ik weer wat bedenken. Wat zien we doen? En dan komt ik haast altijd op hetzelfde deel. En toen weer een famke die studeert aan de Noordelijke Hogeschool. En die studeert voor management en weet ik het al wat. En ze zei, ik wil wel een project doen, want dan kan ik de studiepunten verkrijgen. Nou, ik zei, dat mag hem u wel. Wij vinden het wel mooi dat ik een jongere iemand, want ze is nog net zo oud, schenkel te kennen van, nou, ik wil dat doen, dat wordt mijn werk en ik zal er even wat van doen. Dus hebben we dus gezorgd voor de tijdmachine. En die hebben we dus machinaal gebouwd. En dat is in feite nou ook het thema van, ja, dus ze komen van Joert naar 100 jaar te back. En dat is wel mooi dat er ook een tijdmachine is, dus dat weer opzet wordt. Er zijn 40 kijkdozen binnen maken. En als de belangrijk is, dan zegt hij, nou, die ene had het heel mooi, die ene had er wat foto's in plakt en meer net. Maar uiteindelijk hebben we daar 4 winnaars uitgezocht. En die hebben dus een prijs gekregen. En die 4 zit ik weer voor de winnaars, en omdat we het 4e seizoen ingaan. Dus dan komt die 4 week weer dan. En wat doen we dan? Dan gaan alle prijswinnaars, die gaan even naar boeten, met de prijs en de kijkdoos. En dan geven we van die grote platen staan. En dan geven we van de naaie tijd in de andere tijd. Zullen we dat even doen? De sigaretteelt weer heel belangrijk in de woorden. En in feite de tweede teelt is eerst vlasteelt en daarna kwam vaak naar de sigaretteelt. En dat was hier dus verbouwd. En in deze fabriek of drogerij waren droegen. En dan gaan we het naar Lauwert, naar Bokma de Boer. En daar is die een branderij. En die branderij maken er de koffie van. Ja, want dit gebouw is die oorspronkelijk echt net hier, hè? Nee, is die officieel stier het in de Verlom. En dan hebben ze dat weer inzakken en vertutten. En toen hebben ze gezegd van ja, als we nou wat willen, dan moeten we er ook bij wezen. Want anders dan is het aan voor degene die nou is komt, is het ook uitvoerd. Dus toen hebben ze hem aanbrutsen en toen hebben ze hem hier deel gezet. En toen later weer nog iets van ja, dan staat er wel een drogerij, maar daar moet ik nou wat oors bij staan. En vandaar dat die 3 woordhuisjes er direct erbij staan. En die ene staat in de Verlom, de andere staat in de Westerijn en de andere komt van de Rintse Geest. En die wien ik helemaal vertutten en inzakken. En toen hebben we daar foto's van maken. En we hebben dat precies, hebben we dat weer, ja ik dan net, maar hebben we dat weer opbouwen. En dat kist in het eerste huis kijk wel want dat waren een jager en een stroper. Maar ja, een stroper hier ik altijd de mes bij. En dat moest ik altijd scherp. En dan kist onder de boetemoren, kist zien dat ze daar met het mes belangrijk gaan. Dus ik kist precies zien dat het helemaal weer nabouwd is. Maar hoeveel vrijwilligers werk je in je Klaas? We hebben hier 32 vrijwilligers. En dan ben ik gewoon die zeggen, ja, die ben hier haast elke dag. En dan ben ik gewoon die wat op afstand doen. Maar meestal in al hebben we 32 mensen. En ben je nog steeds op zoek naar vrijwilligers? En we kennen altijd vrijwilligers broeken. En het is altijd zo dat we kennen wel. En in feite is dat de rondleiding jouw materiaal, je traaien wijzen. En we zijn nooit zeker. En dat is wel eens een probleem om dat vrijwilligers voor te krijgen. Dus ja, willen de mensen gaan ommelden, dan kan dat.